de Vlaamse minister van Leefmilieu, Natuur en Cultuur over het uitblijven van akkoord tussen de gewesten en de federale overheid betreffende de verdeling van de klimaatlasten. De heer Bart Martens over het uitblijven van akkoord tussen de gewesten en de federale overheid betreffende de verdeling van de klimaatlasten. En dezelfde titel bij de heer Wilfried van Dalen. Meneer Sanctorum. Yes. Dit jaar van start is gegaan. En spijtig genoeg moeten we vaststellen in de Filipijnen waar klimaatverandering toe kan leiden. Op dit moment zijn 10 miljoen mensen getroffen. Dat is zo ongeveer evenveel mensen als in België leven. Dus dat is een verschrikkelijke impact, die ramp in de Filipijnen. Nu, mevrouw de minister, als we die urgentie naast de sense of urgency plaatsen, vanuit ons land, vanuit Vlaanderen, ja, dan is er toch wel een zeer groot contrast. Vlaanderen komt haar internationale financiële engagementen niet na. En als we uw eigen Vlaams klimaatbeleidsplan mogen geloven, dan blijkt dat er een kloof is van 9 miljoen ton CO2. Dus dat betekent dat we de komende jaren nu al weten 9 miljoen ton CO2 te veel zullen uitstoten. En we weten niet hoe dat we daar iets aan kunnen doen vanuit het Vlaamse beleid. Nu, mevrouw de minister, de milieu-NGO's hebben u daarvoor een score gegeven. En u hebt de niet benijdenswaardige score van 2 op 10 gekregen. Nu, er zijn hier een aantal hoogleraren in de zaal. Ik weet niet hoe dat zoiets op universiteiten wordt omschreven, maar ik denk dat dat iets moet zijn als grandioos gebuist. Dus, mevrouw de minister, mijn concrete vraag is, ja, u blijft zich verschuilen achter het uitblijven van de verdeling intra-Belgisch over die uitdagingen in zaken klimaat. Wanneer gaat u concrete engagementen op tafel leggen, zeker wat die internationale klimaatfinanciering betreft, dus de ondersteuning van de landen in het zuiden in hun strijd tegen de klimaatverandering? Meneer Martens. Meneer de voorzitter, mevrouw de minister, beste collega's. Ja, mijn vraag gaat dus over hetzelfde onderwerp. Ik denk dat de ogen van heel de wereld vandaag gericht zijn op de ravage die de tyfoon in de Filipijnen heeft aangericht en nog steeds aanricht. En ja, dan verwacht men natuurlijk veel van de internationale gemeenschap op vlak van klimaatbeleid. Ten eerste om een verdere ontregeling van het klimaat in de toekomst te voorkomen. Ten tweede natuurlijk om ontwikkelingslanden, de landen die het minste schuld treffen aan die klimaatopwarming, maar wel de grootste klappen ondergaan, om die bij te staan met financiële hulp, hulp voor aanpassing, hulp voor ook een vermindering van de broeikasgassen en het energieverbruik in die landen. En natuurlijk de geloofwaardigheid van die internationale klimaatonderhandelingen staat of valt met de manier waarop de engagementen die daar zijn aangegaan ook worden nagekomen. En mevrouw de minister, we hebben destijds in 2009 samen de klimaattop van Kopenhagen bezocht. Daar heeft de Europese Unie zich geëngageerd tot een snelle startfinanciering van die aanpassingsmaatregelen in ontwikkelingslanden. Een snelle startfinanciering die op kruissnelheid vanaf 2020 100 miljard dollar per jaar zou moeten bedragen, maar die in de beginperiode tussen 2010 en 2012 30 miljard dollar bedraagt. En het moet gezegd zijn, mevrouw de minister, dat Europa als geheel zijn engagement daarin is nagekomen, maar jammer genoeg ons land niet. België behoort tot de 8 Europese lidstaten die zijn engagementen rond die snelle startfinanciering niet zijn nagekomen. En in Belgische klimaatfinanciering moet het ook gezegd worden dat Vlaanderen maar een zeer klein aandeel draagt, maar 6% van het bedrag dat België heeft opgeleverd komt van Vlaanderen. Ik denk dat hier niet de sterkste schouders de zwaarste lasten dragen. De vraag luidt, mevrouw de minister, ja, ik lees gisteren ook in de morgen dat volgens insiders u een belangrijke taak wacht in Polen om de Poolse onderhandelaars te bewegen niet op de rem te gaan staan. Ja, kan u dat internationaal erkend onderhandelingstalent niet aanwenden om uw federale en Waalse en Brusselse collega te overtuigen om tot een goed akkoord te komen voor een lastenverdeling in ons land, ook wat betreft de financiering van het klimaatbeleid? Dank u, voorzitter. Mevrouw de minister, de morgen van 12 november, het is al gezegd.
meldt dat Greenpeace de ministers, zowel gewestelijk als federaal, een rapport geeft wat betreft de inspanningen in de klimaatdossier, wat de lek krijgt. 5 op 10, Philippe Henry tussen de 5 en de 7 en 10. En u krijgt, ja, u moet genoegen nemen met een abominabele score van 2 op 10. Ik weet niet waar u die avond geslapen hebt. Als mij dat overkwam vroeger, dan durfde ik niet naar huis en bleef ik ergens bij vrienden overnachten. Nu, een lage score. Een lage score, mevrouw de minister, maar volgens ons niet terecht. Hè? Volgens ons niet terecht. Vlaanderen heeft sinds 2012 een klimaatsbeleidsplan, een mitigatieplan. We hebben ook via de resolutie die wij hier gestemd hebben in maart 2012 ons achter de Europese reductiedoelstellingen geschaard om de uitstoot van broeikasgassen met 30% te verminderen tegen 2020. Binnen België pleiten we in de resolutie natuurlijk wel, collega's, voor een, ik citeer, gelijkmatige lastenverdeling van de Belgische doelstelling tussen de federale overheid en de gewesten op basis van potentieel en kostenefficiëntie. Einde citaat. En daar, collega's, denk ik, knelt het schoentje. Vlaanderen neemt wel degelijk een belangrijk deel van de last op zich. 15% van de CO2-uitstoot, 13% van de hernieuwbare energiebronnen. Dus ongeveer 63% van de inspanning nemen wij op ons. Voor hernieuwbare energie doen wij iets meer dan we zouden moeten doen volgens die gelijkmatige inspanning die we hebben afgesproken in de resolutie. En als we dat omrekenen, dan kost dat extraatje ons toch al meteen 135 miljoen euro extra aan elektriciteitskosten. Het is dus belangrijk, voorzitter, dat wij correcte en billijke afspraken maken tussen de gewesten voor de toekomst, ook in die nationale klimaatconferentie. Wat tot nu toe op tafel lag, was volgens ons niet billijk. Dus zou ik willen weten. Dus mijn vraag, mevrouw de minister, we moeten geen akkoord sluiten. Om een akkoord te sluiten, moet gelijkmatig en billijk zijn, die verdeling. Bestaan er volgens u nog knelpunten voor zo'n billijke verdeling? Dank u wel, mevrouw Schouwvliegen. Dank u wel, voorzitter en collega's. Misschien eerst en vooral toch eventjes mijn verwondering uitspreken over de vragen die vandaag gesteld worden. We hebben gisteren in de commissie een debat gehad over het klimaatbeleid, naar aanleiding van de bespreking van de beleidsbrief. Collega Santorum heeft daar inderdaad een aantal vragen gesteld, waar u vandaag ook mee naar de morgen bent gestapt. En op basis van datzelfde artikel zegt u nu, het is actueel en ik stel een actuele vraag. Collega Van Dalen en collega Martens heb ik gisteren geen woord horen zeggen over het klimaatbeleid. En die hebben blijkbaar geen nood aan een grondig debat, maar willen wel op basis van one-liners en plat populisme. Zeker collega Martens, wanneer u verwijst naar de Filipijnen. Ik ben eigenlijk geschandaliseerd. En ook collega Santorum, de manier waarop u dat misbruikt om het klimaatbeleid hier vandaag aan bod te laten komen. Maar goed, daar zullen we het straks over hebben. Dus ik ben bereid om op jullie vragen te antwoorden, maar ik vind het toch wel heel raar de manier waarop dat loopt. Twee, misschien heel kort, het rapport van Greenpeace. Collega's, collega Van Dalen, dank u wel dat u ook zegt van dit rapport lijkt op niet veel. En dat vind ik natuurlijk ook. En ik hoop dat al diegenen die er graag naar verwijzen en uit citeren, dat ze ook effectief het rapport gelezen hebben. Het is ook niet moeilijk. Het rapport telt 6 bladzijden. Is heel beknopt. En wat blijkt daaruit? Dat wie heel grote ambities heeft, heel grote verwachtingen op lange termijn, maar in de praktijk nog niks gedaan heeft, daar kleeft men een score op, omdat men zegt, we weten eigenlijk nog niet wat ze gedaan hebben. Dus we geven hem het voordeel van de twijfel en we zeggen ergens tussen 5 en 7. Wie een klimaatbeleidsplan heeft dat realistisch is, dat ook in de Vlaamse regering is goedgekeurd. Zowel met N-VA, SPA, maar ook na heel intens overleg met het middenveld en met heel veel organisaties tot stand is gekomen. Wie daar een realistisch beleid uitbouwt, dat ook in de praktijk omzet resultaten haalt, daar zegt men 2 op 10. Een chapeau, zeer ernstig rapport, waar ik denk niet langer veel woorden moet aan vuil maken. 3, derde punt, collega's, u vraagt van wanneer wordt het opgelost, de discussie die we hebben in de Nationale Klimaatcommissie. Ik heb al een aantal keer gezegd dat die Nationale Klimaatcommissie een lange periode niet gefunctioneerd heeft, omdat er federaal geen regering was. Ondertussen is dat uiteraard reeds wel het geval. Wij komen terug samen 4 december. En u zou ook moeten weten, collega's, welke partijen er allemaal rond de tafel zitten. Daar zit SPA, N-VA, Ecolo, Open VLD, CD&V, allemaal rond de tafel, afgevaardigd vanuit de verschillende regeringen. En ik denk dat iedereen graag een goed akkoord wil. Maar waar knelt het schoentje? Waar knelt het schoentje? Waarom is er tot op vandaag nog altijd geen akkoord in die Nationale Klimaatcommissie? Omdat een aantal partners die rond de tafel zitten in die Nationale Klimaatcommissie geld gezien hebben. Ze hebben geld gezien, want ze vinden dat door de veiling van de emissierechten dat zij
recht hebben op een groot aandeel van die middelen die uit die veiling van die emissierechten komen. Maar als je dan aan diezelfde partijen, diezelfde partners vraagt, wat is uw inspanning in de praktijk? Hoe zal u de uitstoot van broeikasgassen naar beneden halen? Dan zwijgen die partijen en dan zeggen ze, we zijn niet bevoegd, we doen niks, het is aan jullie om iets te doen. Dat is natuurlijk iets dat wij niet kunnen aanvaarden. Wij willen dat er effectief, en collega Santorum, ik hoop dat dat ook uw doelstelling is, maar blijkbaar heeft u daar geen boodschap aan. We willen gaan uiteraard voor de reductie van de uitstoot van broeikasgassen. Dat is onze doelstelling en daar moeten we intern Belgisch ook een akkoord over hebben. En daarom inderdaad dat het ook vandaag nog altijd geen akkoord is. En het is natuurlijk makkelijk om rap een akkoord te maken, maar dan de centen te laten aan degenen die het vragen en dan te zien dat er geen enkele inspanning gebeurt op de effectieve reductie van de uitstoot van broeikasgassen. Dat is iets wat wij niet willen en daarom dat we ook verder ijveren in die Nationale Klimaatcommissie uiteraard om naar uit te geraken en naar een billijke verdeling te gaan van de lusten en de lasten in het klimaatbeleid. En onderdeel van heel dat akkoord, heel dat pakket in die Nationale Klimaatcommissie, en dat is ook op vraag van uw partij, collega Santorum, want u weet dat u mee de bijzondere wet heeft onderhandeld federaal, in de zesde staatshervorming, en daar zit natuurlijk de klimaatresponsabilisering. En in die klimaatresponsabilisering is afgesproken dat in de Nationale Klimaatcommissie dat er een akkoord moet zijn, een samenwerkingsakkoord over al die deelfacetten, voordat we kunnen gaan tot de oprichting van het federale fonds dat die klimaatresponsabilisering moet uitvoeren. U heeft dus zelf de koppeling gemaakt tussen het akkoord in de Nationale Klimaatcommissie en een afspraak rond de internationale klimaatfinanciering. Ik kan dat alleen maar vaststellen en ik vind het bijzonder eigenaardig dat u hier dan het hoge woord komt voeren, heel demagogisch te werk gaat op kap van mensen die in diepe ellende zitten. Ik vind dat echt een schande. En dan gaat u hier maar eens doodleuk zeggen, het is onze schuld, het is uw schuld, mevrouw de minister, dat dat allemaal gebeurt in de Filipijnen. Ik vind dat echt een schande en ik vind dat beneden alle pijn. Collega's, hoe zit het met de internationale klimaatfinanciering? Wij hebben daar een afspraak rond gemaakt. We hebben afgesproken dat het klimaatfonds dat wij Vlaams hebben opgericht, dat een aandeel daarvan zal ingezet worden voor internationale klimaatfinanciering. Collega Martens, u haalt een en ander helemaal door elkaar. U spreekt over de fast start financiering, dat is al lang voorbij. De lange termijn financiering tot 2020, dat is helemaal iets anders dan een fast start. Misschien had u dat nog niet door, maar ik wil u dat toch nog eens heel uitdrukkelijk schetsen. En daar moeten wij inderdaad onze verantwoordelijkheid nemen. We hebben daar ook afspraken gemaakt binnen de Vlaamse regering dat een substantieel aandeel van het klimaatfonds naar de financiering zal gaan. Maar het is logisch dat we daar nu nog geen percentage kunnen opkleven, omdat wij eerst een billijke afspraak willen in de Nationale Klimaatcommissie. En dat is waar we voor gaan, liefst op korte termijn en samen met alle partners die ook in die Nationale Klimaatcommissie zitten. Ik herhaal nogmaals, we zitten daar effectief met vertegenwoordigers rond de tafel, dat is SPA, N-VA, Ecolo, Open VLD en CD&V. Laat dus alsjeblieft allemaal samen zo snel mogelijk tot een akkoord komen. Meneer Santorum. Ja, mevrouw de minister, het antwoord was zo'n beetje als verwacht. Hè. Het is ieders fout buiten die van uzelf. En dat is eigenlijk een teken van zwakte. Het is de schuld van de Walen, het is de schuld van de Brusselaars, het is de schuld van de andere partijen. Mevrouw de minister, kijk, laat mij heel duidelijk zijn wat die internationale klimaatfinanciering betreft. We zijn schulden aan het opbouwen. U gaat met mij akkoord dat we nog altijd die internationale engagementen zullen invullen. Ik neem aan van wel. Wel, jaar na jaar, telkens als we in Vlaanderen geen potje reserveren voor de internationale klimaatfinanciering, los van het akkoord intra-Belgisch, zolang we dat geld niet voorzien, bouwen we schulden op. We bouwen schulden op. En dat is toch, het principe van schuld is toch iets wat in dit Vlaams parlement als iets wordt beschouwd dat we ten allen tijde moeten vermijden. Niet waar, collega's van de N-VA? Dit is een schuld dat we aan het opbouwen zijn. Dus, mevrouw de minister, u moet een potje reserveren, jaar na jaar, voor die internationale klimaatfinanciering, los van die intra-Belgische deal. En dan zou u aan een echt Vlaams klimaatbeleid, ook op vlak van internationale financiering, doen. Maar u laat het gewoon. U laat het gewoon. En ik heb soms de indruk dat u gewoon niet interesseert. Meneer Martens. Ja, mevrouw de minister, ik weet niet wat u gebeten heeft, maar gisteren in onze commissie ging het debat over de beleidsbrief voor volgend jaar. Het debat hier ging over de engagementen die niet zijn ingelost, die we internationaal hebben aangegaan rond die snelle startfinanciering, die we als België, als een van de 8 Europese landen, niet nakomen.
En gaat het ook over het uitblijven vorige week van een akkoord binnen de Nationale Klimaatcommissie? Voor de zoveelste keer op rij, want we zijn al 4 jaar na het Europees 2020-programma, waarin de doelstellingen over de verschillende Europese lidstaten zijn verdeeld. En in die 4 jaar na dat akkoord Europees, na die lastenverdeling Europees, hebben we er nog altijd niet in geslaagd om in eigen land een lastenverdeling waar te maken. En als u eerlijk gezegd de relatie niet ziet tussen de engagementen op vlak van klimaatfinanciering internationaal en wat er vandaag in de Filipijnen gebeurt, dan denk ik dat u van een andere planeet komt. Die relatie is er dus wel degelijk. We hebben ons geëngageerd om ontwikkelingslanden bij te staan, om de schade ten gevolge van de klimaatopwarming te kunnen financieren. We zijn die engagementen niet nagekomen en dat is een regelrechte schande. Meneer Van Dalen. Nou, dank u, voorzitter. Mevrouw de minister, wij zitten dus inderdaad op dezelfde golflengte als wij zeggen dat het om een billijke en een gelijkmatige inspanning moet gaan. En wat tot nu toe op tafel lag, was dat inderdaad ook in onze ogen niet. Niet de collega Martens wat de Fast Start Finance betreft, ook niet wat hernieuwbare energie betreft, of terugdringen van CO2 of de inkomsten uit de emissiehandel. Collega Sanctorum zegt, Vlaanderen komt het engagement niet na. Ik denk, collega Sanctorum, dat u zich vergist. Collega Martens heeft het wel goed voor. Die zegt, ja, het is een Belgisch engagement en dat was het ook. Om geen namen te noemen, het is premier Leterme geweest in de tijd die zich in Kopenhagen waarschijnlijk in het vuur van zijn betoog heeft geëngageerd tot 150 miljoen, waarvan we inderdaad nog 57 miljoen zouden moeten dichtrijden. Maar dat dat nog niet gebeurd is, heeft denk ik inderdaad te maken met het feit dat dat niet teruggekoppeld was met de gewesten. En mevrouw de minister, ja, als klap op de vuurpijl, we worden nu geconfronteerd met de zesde staatshervorming, volop aan de gang, de besprekingen in de Kamer en in de Senaat. En we zien dat juist voor die klimaatproblematiek daar blijkbaar een beweging bezig is om opnieuw het federale niveau de regie te laten voeren, met zelfs mogelijkheid tot sancties, tot sanctioneren van de gewesten. Ik wou u vragen, hoe staat u tegenover deze gang van zaken? Wie wens aan te sluiten? Meneer Boutuinen. Dank u wel, meneer de voorzitter. Ja, collega Sanctorum verwees daarnet naar universiteiten en hoogleraren die hier aanwezig zijn. Ik denk dat die hoogleraren in universiteiten beschaamd zouden zijn over de manier waarop een rapport is gemaakt door Greenpeace eergisteren. Het is van het laagste niveau de manier waarop de klimaatproblematiek door die NGO wordt aangepakt en wordt naar voren geschoven. Ik betreur ten zeerste dat men de klimaatproblematiek niet ernstig neemt op die manier. Het is niet ernstig om op die manier een beoordeling te maken van een beleid. We moeten kijken naar de feiten en niet op de manier te werk gaan zoals Greenpeace op dit moment te werk gaat. En de feiten zijn dat Vlaanderen een goedgekeurd klimaatbeleidsplan heeft, een klimaatfonds heeft. We hebben hier een resolutie kamerbreed goedgekeurd met een duidelijk mandaat voor de minister, voor de Vlaamse regering, wat betreft de internationale engagementen en de onderhandelingen op dat punt. En ik ben het met u eens, we moeten zo snel mogelijk tot de nodige engagementen overgaan wat betreft de internationale klimaatfinanciering, maar dan uiteraard in Belgisch verband. Goed. Het is een Belgisch engagement en dus ik hoop samen met u, mevrouw de minister, dat er zo snel mogelijk een goed akkoord komt in het kader van een nationale klimaatconferentie, maar waarbij dan ook iedereen zijn verantwoordelijkheid. De volgende opneemt. Einde. Ja, dank u, meneer de voorzitter. Ja, mevrouw de minister, ik begrijp dat de collega's vandaag hier komen aanklagen dat die fast start financiering of die snelle financiering om die ontwikkelingslanden bij te staan bij de verandering van het klimaat, dat die maar moeilijk een doorstart vindt. En dat is natuurlijk wel pijnlijk, omdat u voormalige federale minister Leterme die bevoegdheid aan de gewesten heeft gegeven zonder inspraak van de gewesten. Ik denk dat dat toch wel eens belangrijk is om hier te melden, collega's. Ik weet niet of u die voorhistorie kent. Maar het is anderzijds toch wel deze federale regering die de gelden die de gewesten toekomt om net iets te doen voor het klimaat tegenhoudt, mevrouw de minister. De gelden die ons toekomen om daadwerkelijk iets te doen voor het klimaat, die worden tegengehouden. En ik denk dat het dan ook hoog tijd is dat u met uw collega's in de federale regering en ook uw collega Martens, uw regeringspartners gaat aanspreken in de federale regering om daadwerkelijk iets te doen aan die gelden die ons toekomen. En dan zullen we veel verder staan dan we vandaag hier zijn. Meneer Sabbe. Ja, mevrouw de minister, het is wel zo dat we al lang is dat we vragen om bijvoorbeeld, ik weet dat u
u kan verbergen achter federaal of Europees, maar het is toch al zeer lang dat ik u aanspreek op ten eerste het feit dat diesel nog altijd bevoordeeld wordt in het land ten opzichte van benzinemotoren, waardoor de uitstoot van NOx wel een stuk hoger is dan bij de gelijknamige benzine- en gasmotoren. Daar heeft u eigenlijk niks aan gedaan. Ten tweede is het ook zo, en dat is dan vooral uw collega's, is jammer genoeg al vertrokken, een collega Van den Bossen, heeft toch een puinhoop gemaakt van de alternatieve energie. Eerst heeft de voorganger Steve Stevaart in feite te royale subsidiering uitgewerkt voor de alternatieve energie, die niet gelinkt was aan in feite de eigen productie en het eigen gebruik. En dan heeft collega Van den Bossen dat in 1, 2, 3 teruggestroefd met duizenden arbeidsplaatsen verlies in de alternatieve sector en met het verdwijnen bijna van de opwekking van alternatieve energie. En daar moet je toch wel rekening mee houden dat je daar toch allemaal boter op je hoofd hebt, want eigenlijk hadden we daar van in beginnen moeten rekening houden met eigen productie en twee, hadden we geleidelijke afbouw moeten doen en niet zoals nu in 1 keer er het mes in zetten omdat men beseft heeft dat men veel te kwestig geweest is in het begin. Ja, dank u wel, collega's. Het is toch wel belangrijk om de zaken juist weer te geven, want alles, nogmaals, wordt hier door elkaar gehaald en alles wordt op een hoopje gegooid. Ik hoor zowel collega Santorum, maar ook collega Martens terug zeggen van ja, het is een Vlaams internationaal engagement. Nee, het is inderdaad een engagement dat door België genomen is. Er zijn twee engagementen. Eén, de fast start financiering, die is eigenlijk voorbij. Twee, is op lange termijn de klimaatfinanciering. En het is natuurlijk zo dat er een interne verdeling in België moet komen van wie neemt welk aandeel te last. En collega Martens, ik vind het bijzonder eigenaardig, rond de vaststaartfinanciering hebben wij in de Vlaamse regering heel wat inspanningen gedaan, zowel vanuit ontwikkelingssamenwerking, ook vanuit leefmilieu. En dat zou inderdaad nog meer kunnen. En ik kijk ook graag naar uw partij, wat u nog meer kan doen binnen die Vlaamse regering, om daar inderdaad, als u dat zo sterk benadrukt, om daar meer middelen op tafel te leggen. Wij zetten die in op de meest kwetsbare plaatsen op de aarde. We werken heel hard om die kwetsbare groepen ook volledig te ondersteunen. Maar ik vind het bijzonder eigenaardig. U zit mee in de regering, collega Martens, dat u hier zo scherp reageert. Trouwens, u zit ook zelf mee in de Nationale Klimaatcommissie met uw partij. Dus ik hoop dat u ook daar inspanningen doet om zo snel mogelijk tot een akkoord te komen. Collega Santorum, u heeft zelf als partij Groen in het kader van de bijzondere wet, heeft u zelf de koppeling gemaakt tussen een akkoord in de Nationale Klimaatcommissie en de internationale klimaatfinanciering. Kom mij op dit moment nu niet zeggen van er is nog altijd geen akkoord en er liggen geen middelen op tafel. Ik vind het bijzonder eigenaardig. U maakt die koppeling en u zegt nu van er is nog altijd niks gebeurd. Ik wil nogmaals wijzen op het feit dat zowel de minister-president bevoegd voor ontwikkelingssamenwerking, maar ook vanuit leefmilieu, wij op dit moment al heel wat inspanningen gedaan hebben. En wij hopen zo snel mogelijk een akkoord te krijgen in die Nationale Klimaatcommissie. Maar nogmaals, dan moeten alle partijen hier rond de tafel zitten, niet alleen de lusten willen, maar ook de lasten willen dragen. En dat er ook een billijke verdeling komt van wie doet welk aandeel in het reduceren van de uitstoot van broeikasgassen. Want het is natuurlijk makkelijk om te zeggen, wij willen middelen uit de veiling van emissierechten, maar wij doen geen enkele inspanning om de effectieve uitstoot om dat te gaan realiseren. En dat is wat wij willen. Dat is dat op het terrein de uitstoot van broeikasgassen vermindert door inspanningen die op alle niveaus ook in België gebeuren. Collega Van Dalen, heeft terecht, denk ik, de zaken geschetst. U zegt van hoe staat u tegenover die zesde staatshervorming? Nu is het zo dat in het kader daarvan er inderdaad een klimaatresponsabilisering is afgesproken. Een en ander hangt natuurlijk ook samen met het akkoord dat zal bereikt worden in de Nationale Klimaatcommissie. Dus wij hopen dat daar een billijk en fair akkoord op tafel kan komen en dat op die manier ook de klimaatresponsabilisering kan uitgevoerd worden. Het is een afspraak. Die is gemaakt en die natuurlijk ook zal afhangen van de akkoorden die tussen de verschillende partners ook ter zake zal worden afgesloten. Collega's, ik denk dat het makkelijk is om aan de zijlijn te staan roepen en zeggen van waar blijft het? U neemt uw verantwoordelijkheid niet. Ik herhaal nogmaals dat Open VLD, dat Ecolo, dat SPA, dat CD&V, dat al die partijen mee rond de tafel zitten in de Nationale Klimaatcommissie en dat ik hoop dat op 4 december, en daar doen we ook alles aan, we zijn bereid om daar heel goede afspraken te maken, dat wij ook heel snel tot een akkoord kunnen komen. En dan zullen wij ook duidelijkheid hebben van wat is ons aandeel binnen dat internationaal engagement,
wat die klimaatfinanciering betreft en dat we dan ook vanuit Vlaanderen inspanningen kunnen doen. We hebben een afspraak in de Vlaamse regering, dat is goedgekeurd door alle partijen in die Vlaamse regering, dat de middelen, het klimaatfonds, dat die ook kunnen worden aangewend voor die internationale klimaatfinanciering. En ik hoop met jullie dat wij heel snel duidelijkheid hebben en dat we dan ook die middelen zo snel als mogelijk kunnen voorzien en op die manier ook tegemoetkomen aan de engagementen die op dat moment in de Nationale Klimaatcommissie zijn genomen. Goed, dankjewel. Slotopmerking, meneer Sanctorum. Mevrouw de minister, eerst en vooral die ondersteuning van de meest kwetsbare landen in het zuiden, dat is een engagement binnen de Verenigde Naties. Ja? Dat is een engagement internationaal genomen en daar hoort Vlaanderen denk ik ook nog altijd bij. Twee, wat de concrete bedragen betreft, mevrouw de minister, de strategische adviesraden, dus de Sociaal-Economische Raad, de SALF en de MINA-raad, hebben een gezamenlijk advies uitgebracht en grote orde berekend van wat Vlaanderen zou moeten bijdragen. Voor de periode 2010-2012 ging dat over 60 miljoen euro. U hebt 5 miljoen euro voorzien. Voor 2013 gaat dat over 83 miljoen euro. U hebt niks voorzien. 2014 gaat dat over 134 miljoen euro, grote orde. U hebt niks voorzien. Nogmaals, u gaat een schuld aan. U gaat een schuld aan en u laat het gewoon na van een degelijk beleid op vlak van klimaat uit te voeren en tenminste een budget te voorzien om dat toekomstige engagement op vlak van klimaatfinanciering, om dat uiteindelijk te kunnen uitvoeren. Goed. Meneer Martens. Ja, mevrouw de minister, uiteraard zijn wij voor een billijke verdeling van de lusten en lasten. En u heeft gelijk dat ook de andere gewesten moeten doen wat ze kunnen om hun CO2-uitstoot terug te dringen. Maar die billijke verdeling van de lasten, dat gaat ook over de lasten ter financiering van onze internationale engagementen. En daar gebiedt de waarheid te zeggen dat die snelle startfinanciering, en ik ga het even citeren, Vlaanderen 5 miljoen euro heeft bijgedragen, Wallonië 8 miljoen euro en de federale overheid 78 miljoen euro. Dus ik denk niet dat hier Vlaanderen zijn proportioneel aandeel in die lasten tot nog toe heeft opgenomen. Ik ga ervan uit, mevrouw de minister, dat u bereid bent om, als er een akkoord komt, om te doen wat nodig is om dat akkoord ook mogelijk te maken. Dat u, hoe zou ik zeggen, een zekere welwillendheid aan de dag legt om op 4 december te landen. Want laten we ook eerlijk zijn, 4 december, dat is de laatste Nationale Klimaatcommissie dat we nog deze legislatuur hebben om met succes zo'n akkoord af te ronden als dat er niet is op 4 december, 4 jaar na de Europese lastenverdeling, dan is dat een ware schande voor alle overheden in dit land. Meneer Van Dalen, slotopmerking. Dank u, voorzitter. Wel, mevrouw de minister, collega's, laten we er in elk geval geen twijfel over laten bestaan. Ook voor ons moet Vlaanderen inderdaad verantwoordelijkheid nemen in het klimaatdossier. Ik denk dat we ons daar samen, ook in de Vlaamse regering, toe hebben geëngageerd. We hebben dat ook als N-VA gedaan. Zowel in het binnenland als tegenover de ontwikkelingslanden, collega's, moeten we die verantwoordelijkheid nemen. Geen enkele twijfel daarover. Maar wij zijn geen voorstander van een herfederalisering, mevrouw de minister. We hebben het even aangeraakt, zesde staatshervorming. Maar wel van billijke en correcte afspraken, gelijkmatige inspanningen. En die zullen we als N-VA zeer graag en genereus zelfs nakomen. Dank u wel. Goed, u kunnen